De kosten voor de nieuwe sluis vallen fors hoger uit dan begroot, ruim 150 miljoen euro. Het is een optelsom van tegenvallers, waaronder strengere wetgeving, inflatie en corona. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Watersnoodmuseum stevend af op nieuw jaarrecord. En juwelier pakt de draad zo goed als het gaat. Hierop. Goedenavond. De bouw van de nieuwe sluis valt ruim 150 miljoen euro duurder uit dan vooraf was afgesproken. De sluis had al klaar moeten zijn, maar mede door de coronacrisis en vervuilde grond is dat pas eind volgend jaar. En mede door al die vertraging brengt het dus ook extra kosten met zich mee. En we gaan naar Terneuzen, daar staat voor ons Carlijn de Splenter. Ja, Carlijn, die coronacrisis en vervuilde grond, dat was al bekend. Maar zijn die samen nou verantwoordelijk voor die ruim 150 miljoen euro? Nou, het is een totaalplaatje dat die kosten met zich meebrengt. 155 miljoen euro. Daar vallen ook inflatiekosten onder, bouwmaterialen die duurder zijn geworden. En dus die vertragingskosten. Dat is een bedrag van 90 miljoen euro. En die vertraging die komt dan weer door de volgende tegenslagen. De eerste tegenvaller is het afgraven van de Schependijk. De grond bleek ernstig vervuild met zware metalen en minerale olie. Nederland en Vlaanderen trokken samen de portemonnee. Kosten 55 miljoen euro. En dan zijn er ook nog tegenvallers waar de nieuwe sluis niet veel grip op heeft. Strengere regels rondom het afvoeren van grond waar PFAS in zitten en de coronacrisis. Door de 1,5 meter maatregel konden er minder mensen tegelijk aan de sluis werken, wat de nodige vertraging opleverde en extra personeelskosten. En de misschien wel meest in het oog springende tegenvaller is de mislukte ontploffing bij de middensluis. Het daaropvolgende onderzoek legde het sloopwerk voor een jaar stil. Ook kwamen er meer dan 100 schademeldingen binnen. De reparaties kwamen voor rekening van de nieuwe sluis. Maar volgens de projectorganisatie staan die lasten los van de kostenoverschrijding, omdat ze hiervoor zijn verzekerd. Al met al kost de nieuwe sluis dus een stuk meer. In 2016 werd de nieuwe sluis aanbesteed voor een bedrag van 935 miljoen euro. De verdeling was als volgt. Nederland betaalde 190 miljoen euro, Europa 48 miljoen en België het resterende bedrag. Inmiddels is het budget verruimd naar 1,1 miljard euro. Maar door de extra vertragingskosten zal de bouw van de nieuwe sluis uiteindelijk bijna 1,2 miljard euro bedragen. In totaal valt de sluis dus 155 miljoen euro duurder uit. Ja, Carlijn, onze grote vraag nu natuurlijk. Wie draait er op voor die kosten? Is dat Nederland of Vlaanderen? Dat is zeker de grote vraag. Het Vlaams parlement heeft nu dus deze kosten openbaar gemaakt. En heeft daar ook al bij gezegd dat er veel gesteggel tussen Nederland en Vlaanderen is. Wie er nou voor die kosten moet opdraaien. Zoals we net zagen, België heeft al heel veel geld gegeven voor de bouw van de nieuwe sluis. Die denkt nu nou hoogstwaarschijnlijk van wij gaan niet nog meer betalen. Maar het kan ook zijn dat ze, net zoals bij de sanering van de Schependijk, tot een compromis komen. En zeggen van we verdelen de kosten 50-50. Maar eigenlijk is daar nog niet heel veel over duidelijk. En het Vlaams parlement die denkt ook pas dat dat duidelijk wordt als die nieuwe sluis hier ligt. En dat is eind 2024. Ja, dat zijn de reacties van Vlaamse zijde. Is er ook al een reactie uit Nederland? Hier in Terneuzen mogen ze niet zeggen. De woordvoering gaat helemaal via het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. En die hebben vooraf al gezegd, wij gaan niet zeggen over bedragen. Die willen we ook eigenlijk niet openbaar maken, want dat zou wel eens onze onderhandelingspositie met Vlaanderen kunnen benadelen. Maar ja, Vlaanderen heeft nu dus wel die kosten openbaar gemaakt. Dus de situatie is nu anders. En wij wachten eigenlijk nog op een reactie van het ministerie hier in Nederland daarop. Carlijn de Splenter, dankjewel. Tijdens de afsluiting van de Haringvlietbrug is de kustwachthelikopter 5 keer ingezet voor het vervoer van patiënten naar het ziekenhuis in Rotterdam. Normaal gebeurt dit met een ambulance, maar omdat de kans groot was dat die in een file terechtkwam, werd gekozen voor de helikopter. Van tevoren was al afgesproken dat de helikopter zou worden ingezet voor levensbedreigende situaties. Of die ook voor Zeeuwse incidenten is ingezet, is niet bekend.
De KNRM Neeltje Jans kreeg vandaag een bijzondere bijbelcadeau. Begin vorige eeuw was het gebruikelijk dat redders, als ze trouwden, een bijbel kregen van de reddingsdienst. Familie van Wim van der Sluis uit Leeuwendorp kreeg in 1908 ook zo'n bijbel. En nu vond Wim het tijd die bijbel terug te geven. Want dan kunnen de mensen er aandacht aan besteden en lering uittrekken van ja, waar komt hij vandaan en hoe en wat. Dan heeft hij wel eens meer nut als dat hij bij mij in de kast staat. En dan blijkt dat het eigenlijk heel erg bijzonder is, want het is de enige bijbel die wij op dit moment kennen hier in Nederland, die geschonken is toentertijd aan de reddingmaatschappij. De bijbel blijft niet in Zeeland, maar gaat naar het Reddersmuseum in Den Helder. In totaal zijn er door de KNRM ruim 100 bijbels cadeau gedaan. Daarvan is er nu tenminste 1 terecht. De daders zijn nog niet gepakt, maar bijna een week na de overval keert de rust langzaam terug bij juwelier Hutjens in Goes. Vorige week drongen 2 overvallers de winkel binnen en gingen er vandoor met de buit. Voornamelijk horloges. De schade is inmiddels hersteld en het werk gaat gewoon weer door. Maar de gebeurtenissen hebben wel diepe indruk gemaakt. Ja, ze kwamen aan met de scooter en ze stormden me binnen. En gelijk ruiten kapot slaan en nergens rekening mee houden. Gewoon graaien in principe. Ja, in principe is mijn vader er gelijk achteraan gerend. En daardoor zijn ze waarschijnlijk een tas verloren. Kan ik me van alles bij voorstellen, maar het is ook wel link. Ja, het is bloedlink. Maar ja, je moet wat dat betreft gewoon van andermans spullen afblijven. Het lijkt erop dat de overvallers uit waren op de duurste horloges. Maar die lagen niet in de etalage, omdat de eigenaar zelf op vakantie was. De winkel was snel weer open en dat was niet voor niets. Ja, natuurlijk die dag en na ga je open, dat is alles een beetje onwennig. Maar je laat niet door die 2 mafkezen het verzieken natuurlijk. Je moet gewoon doorgaan en door zo'n laffe daad ga je ook gewoon stop je niet. Het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk trekt meer bezoekers dan ooit. Tot nu toe zijn er dit jaar al tegen de 90.000, terwijl het jaarrecord voor het museum op 100.000 staat. En dat komt niet alleen door het druilerige zomerweer, waardoor mensen een overdekte bestemming zoeken. Drukke taferelen bij de ingang van het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Het museum heeft opnieuw de aandacht op zich gevestigd bij de grote landelijke herdenking afgelopen februari. Toen het precies 70 jaar geleden was dat de ramp zich voltrok. We hebben de 70-jarige herdenking gehad en we kunnen constateren dat er heel veel groepen belangstelling hebben in het museum vanuit het hele land en ook vanuit Vlaanderen. Maar ook het dagelijks bezoek is heel hoog en daar zijn we heel erg blij mee. Ook deze dag komen de bezoekers uit verschillende windstreken. Wij komen van het Antwerpse en België. En vandaag met 4 kinderen een dagje Watersnoodmuseum. Ja, we hebben een huisje in de buurt hier en we dachten vandaag eens naar het Watersnoodmuseum te komen. We wouden vooral de kinderen eens uitleggen of laten zien wat er 70 jaar geleden gebeurd is, hoe erg dat is. En we wouden dat toch meegeven. Want leeft dat ook in Vlaanderen, het verhaal van de watersnoodramp hier? Minder, maar het is wel gekend, ja. Ja. Wij komen uit Apeldoorn, maar we hebben een huisje op Westerschouwen. Dus we waren geïnteresseerd in de cultuur hier, wat hier ooit gebeurd is, de historie bedoel ik, ja. Naar aanleiding van de 70-jarige herdenking? Ook dat. Maar we wouden het sowieso graag een keer zien wat hier zeg maar, in die tijd gebeurd is. En we hier vaker in de omgeving zijn, hoort dat erbij. Erg indrukwekkend wat er allemaal gebeurd is. Maar het is niet alleen de 70-jarige herdenking die mensen naar het museum trekt. Door de klimaatverandering en de stijging van de zeewaterspiegel zijn mensen extra geïnteresseerd geraakt in het fenomeen van een overstroming. Iedere dag zien we op televisie de beelden, dan weer uit dat land, van dichtbij, dan weer wat verder weg. En dat betekent ook iets voor mensen. En wij proberen ook in het museum de boodschap van 53 rondom het waterbewustzijn te koppelen aan de verhalen van vandaag de dag en voor de toekomst. Wat betekent dat voor die delta van de toekomst? En dat kan men hier in het museum ook met nieuwe tentoonstellingen kan men ook ervaren. Het Watersnoodmuseum is geen overheidsinstelling en draait op giften en vooral bezoekers. Vandaar dat Lauwers zo opgetogen is over het grote aantal bezoekers op dit moment. Toch blijft het ergens een beetje wringen, de watersnoodramp als een attractie, als een dagje uit. Gezien de ruim 1800 mensen die bij de ramp omkwamen en de enorme verwoestingen.
Ja, maar daar heb ik me een beetje bij neergelegd van het dagje uit. Dat zien mensen ook als van je wil ergens naartoe. En dat is ook een museum en dat kan ook het Bevrijdingsmuseum zijn of het Watersnoodmuseum. Maar het gaat er wel om dat kinderen, bijvoorbeeld die hier ook veel komen in vakantieperiodes, dat die de speurtochten ook door het Jeugdwatersnoodmuseum, dat ze dat ook heel erg leuk vinden. En we hopen dan ook de watersnoodramp is natuurlijk niet leuk. Is niet leuk, maar dat ze er wel iets van leren. En dat ze wel een aangename ervaring hebben hier in het museum. En dat ze er veel kennis door opdoen. Maar de watersnoodramp blijft natuurlijk een tragedie. Stapelwolken en zon wisselden elkaar af en af en toe een klein buitje. Er stond nog wel een best krachtige westenwind. En mede daardoor werd het niet warmer dan 19 graden. Vanaf morgen wordt alles langzaam mooier en vooral ook beter. Morgen starten we met 20 graden en de dagen erna zelfs 25 met meer zon en minder wolken. En ondanks de regen grotendeels afwezig was, regende het bij ons wel foto's van katten. Want de veeleisende pluizenbollen vinden Dierendag blijkbaar niet voldoende. En daarom hebben ze nu ook een eigen speciale dag. En die is dus vandaag. Maar hoe zet je die eigenwijze, harige gevallen op 4 pootjes nou het beste op de foto? Op onze site en in de app vind je 5 tips hoe je dat nou het beste kan doen. En zag je er net nog alleen maar foto's van mijn premiers? Ja, wellicht. Ik kan je wel verraden, eten is het enige wat helpt. Is het jou nou ook gelukt om die pluizige bazen op de foto te zetten? Deel die foto's dan vooral ook met ons. En dat kan dan weer via onze Facebookpagina. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.